Ik ben het. Gabrielle. Theus. Theus. Probeer aanpakken worden. De haardrol in Aan de andere kant is van de Frieske actrice Nienke Heeg. En dit gaat over een echtpaar, over Gabrielle en Theus. En die binnen 16 jaar in Nederland aankomen, op de boot in Rotterdam. En zij wil nou eigenlijk wel heel graag naar in Stjernenhoef staan om daar te wonen. Want ze wonen namelijk op Schattenberg, voormalig Westerbork. En hij wil eigenlijk net uit de barak aan waai. Want ja, als hij één keer in Stjernenhoef zit, dan is hij voor altijd hier. En hij had nog de hoop dat hij weer omkeert naar Ambon of naar de Molukken. Heeg gaat zelfs Indische wortels. Dat maakt het spelen in dit stuk voor haar een stukje specialer. Ja, in principe is het natuurlijk net nieuwsgierigheid. Hoewel, niet meer natuurlijk ik maar de boot naar Nederland gekomen is. En viel ik wel een soort van herkenning hier maar de repetities. Naar de Yeti-bezitters bij mijn oma. En ja, dat Indische eten en de warmte, de hartelijkheid van de meesten. Oh ja, dat is ook een stukje wat bij mij heet.